De wenningmerk stiet onder druk. Ek in Dantemadiel. De gemeente wil je verhoring inbrengen met het project Lietswenjen Dantemadiel. Dus juist gewoon, je wordt de bouwprijzen gigantisch stijgen. Hè, als een beetje 200 kapwenning 5, 6 jaar lien kocht, dus dan zie je het op een 203 ton. Nu gaat het al over de 4 ton. Ja, dat is van heel veel mensen gewoon net meer te doen. Dus wij moeten gewoon goed zien van hoe kunnen we nou toch zwaar dat er lietsere huizen bouwd en goedkoper huizen bouwd worden. De gemeente wil inzetten op tiny houses en bemetten wenten. Bij een eerste onderzoek binnen al een paar potentiële locaties voen. Er zijn in eerste instantie 2 locaties uitgekomen. Daar willen we graag mee verder. Er willen zeggen dat er meer locaties binnen, maar ergens moet je beginnen. Dus de Kijpensikker, maar waar je daar is jongen, daar staan we nou. Hier is een aardig ruim gebied met mogelijkheden binnen. En onder Damelaan in dat woord hebben we ook nog een stuk groen. We hebben vooral zo'n groen die in ons bezit is, want dan kunnen we sneller. Hè, want we willen eigenlijk dat het vlot gaat alle jaar, dat we snel wat realiseren kunnen. En deze locatie binnen is eigen bezit. En je denkt dan dat dit de oplossing wezen moet? Daar gaan we vanuit, daar werken we gewoon, daar moet het ook verder uitwerken worden. Dus dat willen we graag, dat u Rie daar de middelen van vrijhoudt om dat verder te onderzoeken, verder in beeld te brengen en concreet te maken. En dat willen we samen met de doelgroep doen, dus de mensen die mij die haar enquête, er zijn een soort jongeren die er om mij die die willen we direct bij uitnodigen om mij te denken, hoe moet het er dan uitzien? Wat is dan echt betaalbaar? En wat is echt acceptabel? En wat ergens houdt het ook op, en als liedser kun je net bouwen. Of de plan voor lietsere wenningen teruggezet worden is al hinkelijk van de gemeente Riet. Die moet eind deze mannen een besluit nemen of ze yield beschikbaar stellen willen.